Welkom, Stier mensen. Het is de maand van september. Ik moet best wel zeggen bedankt om terug te komen en voor de thumbs up. Alright, de maand van september, Stier, is altijd goed voor jullie, omdat de twee eerste week is een aarde energie, oké? Twee eerste week is de week van maagmensen. Als je gaat naar de derde week, begin de weegschaal. Weegschaal frequentie is 2, 3 en 4. Nou, met de weegschaal frequentie aan jullie stiermensen, dat gaat niet zo goed. Vanwege doordat ten eerste is een luchtenergie en je bent aardemensen. Plus, die gedraagt een lage frequentie dan jullie stiermensen. Oké, dus dat kan creëren een beetje imbalance. Dus stiermensen, je kan problematische situatie hebben met weegschaal, dat komt op. En jullie stier gaat recognize iets met een weegschaal dat gaat opkomen in de twee laatste week van september. Een mooi positive energy. Neem de leiderschap aan. Oké, dat is zo cute. Neem de leiderschap aan. Volgens mij moet het zo gaan. Dus neem de leiderschap aan in de eerste week. De eerste week heeft mee te maken met leiderschap, oké? En neem de leiderschap aan, omdat wat gebeurt is dat daar is some sort of issues, problemen, en die gaat je vragen om some sort of leiderschap te nemen, vanwege dat je heeft iets kunnen zien en oplossen. Iets wat was aan de gang, niemand was daarvan op de hoogte. Jullie stier, pak het aan en daarom. 81 is 9. Dus jullie hebben 81 en 9. Schrijf je numbers op, oké? Nou, geen goede nieuws als je begint de maand, omdat jullie stier komt achter dat heel veel geld is verloren. Oké? En verdriet, stress over heel veel geld dat is missen. Jullie weten niet waar de geld is gebleven. En dan jullie komen achter wie hebben geld genomen. Oké? Dus dat komt op in de eerste week. Dames en heren, ik heb geen idee wat is het. Volgens mij wil jullie gewoon de kaart zien. And some sort of a long-term contractual overeenkomst, de weegschaal en een leeuw komt tot een eind. Als je bent in een relatie met een leeuw of een weegschaal, een eind is hier. Sommige van jullie sfeer gaat besluiten, some eind to some sort of a contractual overeenkomst van een leeuw. Some sort of a long-term contractual overeenkomst van een leeuw en een weegschaal komt tot een eind, oké? Problematische situatie dat jullie hadden met deze mensen komt tot een eind, omdat jullie mensen kies niet daarvoor. Sommige van jullie stier komen aanraken met een groep van buitenlandse mensen, conflicts met jullie stier, met een groep van buitenlandse mensen. Het heeft mee te maken met een weegschaal en een leeuw, een weegschaal en een maag, een weegschaal en een steenbok. Maar problematische situatie, conflict met deze mensen, een heleboel informatie is boven water, heel veel chaos met deze mensen, oké? Dus ik weet niet als je werkt in some sort of institute, inrichting of wat, maar je komt achter some sort of een groot diefstal. Dus ik ken dat jullie stier je komt dat deze mensen hadden heel veel geld betaald om soms soort of een vergunning te krijgen. En jullie stier gaat nou achterkomen dat heel veel mensen soms soort of een vergunning te krijgen om in Nederland te komen en hadden heel veel geld verdiend onderneath de tafel, oké? Jullie stier is nou boos omdat jullie stier gaat nou recognize dat je was the hitman, wat een stier of een ram gebruikt jullie om deze vergunning te creëren of deze contract te creëren, dat soort van situatie. Maar groot verdriet en een groot diefstal met een groep buitenlandse mensen dat jullie komen terecht in.
verandering voor jullie Stier. En de energie van clarity, genezing, verandering kom op in de tweede week. Als je bent getrouwd met een Ramley of boodschappen, some soort van verandering. Als je bent getrouwd met een maakman, verdriet voor een maakman, geen nieuwe start voor een maakman. Verdriet voor een steenbokman, conflict met de maag en een steenbok en jullie stier zijn daar betrokken. Sommige van jullie, het is je man of je broer of je partner of je zwakke of iemand op de workfloor. Dus verandering. En de verandering komt voor een stiermaak of steenbok persoon. Een maakpersoon. Sommige van jullie is je man thuis. En een steenbokman. Als een steenbokman is je man. Hij heeft heel veel conflict. Verdriet. Oh, oké, ik ga het zo doen. Verdriet en dat soort van situatie. Dus wees voorzichtig, oké? Dus transition komt op. In de derde week hebben wij mee te maken met de geliefde, oké? En this is good, omdat sommige van jullie ontmoet iemand in de derde week. Dit is zeer, zeer positief. Een positive alignment van energie waar mensen gaat best wel recognize en zie alles wat gebeurt rond ze. Nieuwe liefde komt in. In een corporation institution. Mensen gaat... zoals op de workfloor, mensen gaat echt respect voor jullie stier hebben. Omdat jullie stier komt achter en resolve de situatie. Liefde is daar. Sommige van jullie kunnen gaan trouwen. Sommige van jullie dat gaat scheiden. Het is nou goed. Mens gaat nou recognize dat misschien is best dat jullie gaat niet alleen samen wonen, maar gaat ook trouwen samen. Oké? Dus dat is positief in de derde week. Dat is het begin van de week van de weegschaal. Oké. Nou, dus derde week leven op heel veel informatie. En de informatie heeft mee te maken met communicatie. Wat our document, wat een tweeling heeft. En probeer in zo'n institution binnen te komen en geld te krijgen. Mensen gaan recognize dat een waterman of een weeskaalman is degene dat gaf aan tweeling de communicatie, documentatie. En mensen gaan nou recognize dat een groep van mensen of een tweeling hadden documentatie en informatie. En dit is niet van ze, oké? Dus het soort als ze is terechtgekomen in een corporation institution en mensen recognize dat de documentatie is niet van ze. Dus het heeft mee te maken met de tweeling en some soort van uitnodiging. Dat een tweeling had krijgen. En deze tweeling kunnen veel geld van een overheid institution gehad. En gebruik iemand om dus data en informatie. En nou mensen gaan recognize dat some corrupt civil servant had this person geholpen. Dus jullie worden succesvol met de situatie. Misschien jullie was degene dat deze persoon komt binnen en vraagt om de documentatie. En now you recognize that it was niet de juiste persoon. De derde week is een zeer succesvol week. Omdat heel veel communicatie komt in over een tweeling. De positive energy van de derde week is dat daar komt heel veel geld terug. Van soms zullen we schade uitbetalen. En dat is best wel goed. Ook een corporation institution gaat nou recognize dat een weeskaal heeft documentatie en informatie. En had best wel een vergunning gekregen. Maar de vergunning is niet, de documentatie en informatie is niet van ze. Dus de corporation institution nou recognize dat. Is zoals deze tweeling hebben informatie en documentatie. Lever in een corporation institution, krijgen heel veel geld en mensen recognize dat deze tweeling is niet de informatie voor de tweeling. Dus als je recognize some sort of a offer is zoiets als een tweeling apply for it in een overheid institution die recognize dat de documentatie is niet voor ze, oké? Dat komt op. Dit is wat ik zeg, dames en heren, dat deze man is niet goed bezig. Deze man wil some sort of a new start, a weeskaal en
of een maag. Wil some sort of a new start met jullie tweeling. Maar het gaat niet lukken, oké? Omdat verdriet is hier. En deze verdriet heeft mee te maken met some sort of a new start. Dat een maagman of een weeskalman wil best wel hebben, maar dat gaat niet lukken. Dus vanaf daar. Emotie voor een Steenbokman. Mensen recognize dat a Steenbokman have iets gedaan and create some sort of an illusion that was niet gebaseerd op fighter, oké? En have heel veel geld. En mensen nou recognize dat een corrupt civil servant gaf een maag, een Steenbokman, een heleboel geld. Dat was niet van toepassing. Het was geen geld van ze. Laatste week is de week van de zon, nummer 19, genezen, paas. En in deze week heb je mee te maken met de situatie eindelijk wordt opgelost. En dit is best wel positief. Vanwege waarom is een situatie met je kinderen, situatie met een corporation, some sort of aantrekspelletje dat was creëerd, dat mensen nou beginnen te zien dat daar was aantrekspelletje. Hier is waar ik laat jullie zien dat een waterman, dus kom op als een waterman of een weeskal of een tweeling, hadden heel veel geheim. En mensen nou kom achter deze persoon geheim. It is in the house of the fear, the house of the crave. And this is the energy van een waterman. En mensen gaan nou recognize dat deze waterman heeft heel veel geheim. Verdriet voor deze man wordt gepakt. En zo was een corrupt civil servant, een corrupt ambtenaar. En deze man had heel veel geheim. Samen met de crave. En deze persoon is nou gepakt. Dus mensen nou recognize dat deze man helpt crave om heel veel geheim documentatie te geven aan een crave. En ik ken een weeskal dat het was de crave vader. Dat helpt deze weeskal iets te doen dat was niet door de bogen. En nog een geheim houden is een scorpion. Informatie komt uit over een scorpion en zijn kinderen. Dat jullie zijn van, jullie zijn zo verrast. En recognize dat er was zoveel geheimhouding. Ik ken een situatie waarover je opa of oma, of over een klein kind, dat some sort of informatie over heel veel geld, wat mensen kunnen de kind gebruiken om heel veel geld bij te komen. Eind voor een boodschappenvrouw, een ramli of boodschappenvrouw, de rechter heeft deze vrouw gepakt. De rechter komt keihard op een ramli of boodschappenvrouw. Deze rechter heeft iets, deze rechter samen met het hoeft niet per se een rechter, is deze vrouw is een ramli of boodschatten. Deze boodschappenvrouw en haar weeskalman zit geheim dingen te doen voor een heel lange tijd. En de rechter staan in, dat betekent de overheid stapt in, of de politie, en die gaat het beëindigen. Omdat nou ze recognize dat deze koppel, als is een koppel of een non-koppel, deze koppel manipuleert heel veel situatie, oké? Dus heel veel van jullie komen achter dat een waterman, of een weeskalman, of een tweelingman, had heel veel geheim. En dus komt uit. Dus als we bekijken je eigen huis is dat transition. Heel veel van jullie Stier, dat hebben zus, of dat hebben zussen, of je vrouw, of een supervisor, dat is een ramli of boodschap, deze persoon wordt ontslagen. En sommige van jullie Stier krijgen hun positie, oké? Omdat jullie Stier gaat nou recognize wat deze persoon heeft gedaan. En dat deze persoon, want het is in your house. Je huis is het tweede huis, Stier. En het is in your house. En nou mensen recognize wat deze vrouw zat te doen voor jaren, oké? Dus als je ziet, de geld zit in de eerste huis. De eerste huis
have mee te maken met de huis van de rammensen. Dat de rammensen, en daarom maken jullie zorgen over heel veel geld. Omdat de rammensen had heel veel geld opgelegd. Je tweede huis, de energie van de boom, dat betekent dat er geld komt terug voor jullie stier. En dat is best wel positief. In de derde huis, it is good for social media and that sort of a thing. Positive energy. Nou, mensen komen achter wat een waterman, een weeskal en een tweeling heeft gedaan. Die hebben deze mensen gepakt en recognize de geheim dat deze mensen hadden gehad. Oké. Verdriet voor jullie vrienden, omdat jullie vrienden krijgen een nieuwe start. Mensen recognize hoeveel geld was gestolen. En mensen recognize dat er was heel veel geheim over a scorpion or over some sort of a kortdurende contract. En mensen gaan recognize, oh, deze waterman en deze tweeling, dat die was echt niet goed bezig. Verdriet is hier, maar de verdriet is voor je vrienden en niet voor jullie. En maakman krijgt geen nieuwe start, omdat mens is nou vanop de hoogte. Sommige van jullie scheiding is nou over. Soms zal wat schade wordt terugbetaald of uitbetaald. Daar is waar je geld is. Je geld is in de zevende huis. Sommige van jullie kunnen iets verkocht of is de scheiding is nou uitbetaald. Omdat we hebben deze man. Dat is een weeskal. Dat is een lawyer. Weeskal komt op als een advocaat. Nou, de energie van de hoge prinses is in de 8th house. De 8th house is over geheim. Dat een scorpion heeft geheim over scorpion. Dat soort of een situatie komt op. Conflicts met buitenlandse mensen en met de boodschatten. Ik heb jullie verteld over de conflicts, competition dat de boodschatten mensen creëren. Mensen recognize dat een boodschattenvrouw had een stembok man, some sort of vergunning in a corporation institution gegeven. Dus nou, this house is the 11th house. De 11th house is de house van overheid institution. Dus we praten over gemeentehuis, dat soort of a thing. We praten over subsidy. Alles wat mee te maken met overheid institution. En die nou snap hoe een stembokman is in een overheid institution terechtgekomen. En die recognize dat een boodschattenvrouw had deze man geholpen. Dus je maand is consist van een nieuwe start. Dat sommige van jullie, je man, misschien ging je scheiden dat je man zegt, ja, weet je, zullen wij even dit gaan uitwerken, dat soort van dingen. Je bent zoiets als, nee, ik ben door alles en wat, ik ben klaar hiermee. Oké, dus dat soort van situatie. Maar niet vergeten, dat geld is hierin. Nou, geen nieuwe start voor een maag en een ram. Een overheid institution recognize hoeveel geld een raag en een man is weggekomen met. Verdriet voor een leeuw en een weeskal. Een leeuw en een weeskal hebben het moeilijk om geld terug te betalen. Een stembokman is nou in heel veel conflicten met buitenlandse mensen over geld. Mensen recognize dat je ruim documentatie en informatie en gebruik heeft om bij een corporation heel veel geld op te lichten. Oké. Geen nieuwe start voor een maakperson. Documentatie, informatie dat de maakperson kan dragen is niet voor ze. En mensen recognize dat een stembok is een maakperson vader. Dus mensen recognize this. Een weeskalman, een eind voor een weeskalman en zijn vrouw. Of een buitenlandse vrouw. Mensen recognize dat deze mensen have creëerd heel veel fraud en illusie. Voor de rest, dames en heren, geld is best wel goed. Geld komt binnen voor jullie. En ik wens jullie een fijne maand. Namaste.